Het is toertje 19 december, de dag dat Nederland massaal onder de kriesborrel zit. Het is ook de dag dat Sportclub Heerenveen lang omlet haar nieuwe bestuur presenteert. En het is de dag dat deze tweet net verstuurd is. Goeien en welkom bij Bient. Voor elke sporter is het een droom, de Olympische Spelen. En eind deze mannen kennen een soort reetrieders die droom wie een maatje. Daarom deze week alle dagen een reportage over de Frieske Koningshavens. Ik wil naar Sochi. Ja, van de middag om 4 uur waar de nieuwe directie van Sportclub Heerenveen presenteren. Een directie bestaande uit zo'n man. Maar Jelke van der Wiel als de nieuwe vastzitter en Hans Vonk als de nieuwe technisch directeur als meest opvallende namen. Opmerkelijk is dat deze nieuwe directie geen enkel draagvlak kent onder het personeel. Want de ondernemingsrie had kwartlien nog een negatief advies onder de drie directeuren en ook over de vastzitter. Maar dat advies had het stichtingsbestuur bij hem deadline. On tafel collega Roel de Vries, daar wist van de middag bij de persconferentie. Wat is er eigenlijk zo over het feit dat er niet dien is bij de zorgen van het personeel? Nou, het komt erop Del dat Anne Hettinga zei, daar hebben wij absoluut wel wat mee dienen, maar dat is het eigenlijk net dienen. Nou, dat is eigenlijk concluderen. Ze hebben een reshuffle dienen, dus ze hebben wel zeggen van oké, bepaalde zaken als commercie, die moet het naar je bestuur wel krijgen. Maar ja, de kritiek van de OR wie er keihard, deze samenmeesting moet het net in het bestuur. Het zit al hier in dit rapport, ja, in dat rapport. Het adviesaanvraag. Wat al hier uitlekt is, en daar ben ze heel ontevreden over, maar het is wel bad. Dat gaat maar namelijk maar de onvrede onder het personeel te krijgen versteld, dat het zulke dingen uitlekken. En ze lezen dat dus volgens mij Jonker en Del, ze hadden wel wat, maar dienst is ze maar eigenlijk net. Zullen we even zien wat Orne Hettinga, interim vastzitter van het stichtingsbestuur, Deru zei? Wellicht dat dat tot wat teleurstelling leidt. Wat ik echter wel heb geproefd, iedereen staat achter de doelstellingen van de club. En ik ben ervan overtuigd dat iedereen van het nu de schouders er ook onder zet. En de OR heeft zijn werk op een prima manier gedaan. Op een conscientieuze manier, voor Heerenveen begrippen denk ik, naar het verleden gezien ook ongebruikelijk. Ja, Orne Hettinga, de vastzitter, interim vastzitter dus van het stichtingsbestuur als opvolger van Wiebe Wieling, die het ook al opstapt is. Maar mooie woorden van Orne Hettinga, maar eigenlijk is het personeel gewoon negeerd. Ja, dat maakt eigenlijk wel sissen. Ze hebben wel heel veel peteren bij de OR. Ze sissen ik dat ze het echt wel serieus naam hebben. Het volslijne nieuwe bestuur, die zo'n man ben ik een weekend in Fotwest, gaan om tafel zitten, hebben we uiteindelijk een brief opzetten naar het personeel daar. En ze sissen nou, het personeel zit er volslijne achter. En wij gaan nou maar een skinnerlei verder. De rest maar we weer omgekeerd in de club. Dus zij zeggen, aan de Hendrik gaat, maar ik de nieuwe vastzitter Jelke van der Wiel, dat het nou al weer koek en ei is. Nou, ik ben heel benieuwd. In deze adviesaanvraag is in alle meesken beschreven, onder andere ook Hans Vonk. Ja. Pittige woorden daarover. Ja. Maar wat is nou eigenlijk in concreto, waarom had ik geen vertrouwen in Hans Vonk, de ondernemingsrieën? Ze vinden dat hij te min ervaring had. Daar komt het eigenlijk een beetje op del. Ik ga site tijdens die pasconferentie. Ja, ervaring. Wat is nou ervaring? Ik heb dan misschien ook wel niet zoveel ervaring. Nou ja, hij is al hier onder andere de grote man bij Arriva. Maar dat is dus de kritiek vanuit de OR. En zij lezen dat Jonker en Del. Op dat zitten ze Hans Vonk wordt stiepen terug Foppen Haan en Riemen van der Velde. Net formeel, maar wel informeel. En een betere adviseurs dan dat kun je net hebben. Kwart zo in de nieuwe directie begint eigenlijk al gelijk maar in 1-0 achterstonden. Ja. Maar met het presenteren van deze nieuwe directie, is dit nou de finale klap? Is het nou weer al je pijs en vrij in het Abelense stadion? Nou, dat mag blikken. Je krijgt het gevoel van net, omdat er nog een heel soort speelt, omdat er een heel soort ontkend wordt. Tijdens die pasconferentie bij Gelieks wat ik zei, het is een negatief advies. Ja, dat zijn jullie woorden, zei Anne Hettinga dan. Ja, dan denk ik wel, kom op, dat advies, en dat gaat al je lezen, wie echt heel kritisch en dat mag je wel eens negatief uitlezen. Daar wordt dan toch wel een beetje over praten, waarbij je vreemd kind. Als je dat net serieus neemt, wat Gaston Sporen bij Gelieks ik zijn had, dat moet je serieus nemen en de commissarissen, ja, dan heb je misschien wel een probleem. En dan ben ik benieuwd hoe dat in de toekomst gaat. Aan de andere kant, maar je er misschien niet bij zitten, dat er in die binnen het personeel, ik mensen binnen die heel erg bang binnen van hun positie, en dat misschien ik wel wezen matten, omdat die orenmeesken misschien wel maar een aanrekening willen. Dus
het werkt twee kanten op. Oké, we blijven het voor. Gaston Spoor is Ja. trouwens al voort, hè, Ja. als interim Ja. voorzitter. Oké, dank voor die Yes. komst Rolof, voor de uitlis. Het jaar 2013 rint naar de eind. Maar voor de reetrieders is de laatste weken van dit jaar de belangrijkste van alle jaar. Want van 26 tot en met 20 december vindt op Tialf het Olympisch kwalificatietoernooi plak. De hele week inbient reportages over de Frieske kongshavens. En Joert is dat Yvonne Nauta. Ik. Ik wil naar Sochi. Het is het seizoen van de definitieve terugbraak van Yvonne Nauta. Als junior pakte ze al 3 vrouwtitels op afstand, maar daarna ziet het venijnige rechtblessure het west. Dit hier pakt ze de Nederlandse titel op de 4000 meter. Ja, alles eigenlijk het voer op zijn plak en een grut PR en nou ja, en eindelijk van ja, just nou wel. Want inderdaad, ik wie al langer, ik hier al langer de status talent, maar dan moet je het wel wie meidje. En ik hier wel verwachten dat ik een stap meidje koer, maar ik hier net verwachten dat ik zo snel zo'n grote stap meidje zou. Dus, Hoe kan het dan dat het zo goed is, nou in Ien? ik heb altijd teruggetraind natuurlijk. Alleen ja, ik moest mezelf altijd corrigeren. En nu is alles ja, eigenlijk resetten en kan ik gewoon vrij schaatsen. En net alleen nog vrij in mijn bewegingen, maar ik in mijn hollen. Op de 3 en 4 kilometer had Yvonne een karrevracht om concurrenten. Wust, Ten Mors, De Jong, Voorhuis, De Vries, Kleibeuker en Geer maar even terug. Toch is het Helien van de Spelen zeker net onmogelijk. Ja, ik heb nou verschillende World Cups natuurlijk rijden en nou, een beetje ervaring op die in, dus dat helpt altijd mij. En ja, ik heb nou wel gewoon een stabiel, hoog niveau. En dat heeft wel nodig, ja, was straks ik weer een topprestatie leveren. Kies nou bij de Wrot op? Ja, ik denk wel dat dat zeker is, ja. Ja, ik dacht, je vooral op de 3 en de 4 kilometer. Toch de echte langere afstand. En ja, dat is wel... ik zie een leuke strijd omkomen. Met Ten Mors nou, Wust, nou ja, Antoinette de Jong. Er ben nog een hele protte... Ik uit een marathon die... ja, die zeker het mij wel moeilijke meidje. Maar je staat bij. Hoe groot is de kans dat Steve Slaak is naast op het kwalificatietoernooi in Heerenveen? Nou ja, ik heb al een keer verslaan in met het NK, dus... Kind nou ja, weer. precies, ja. Ik weet nou hoe het met. Zo'n 20 en 30 december riet Yvonne de 3000 en 4000 meter. Waar wit hebben we aans 2 tweelinggeestes op te spelen. Jonken Sjoerd de Vries, dan dus Yvonne Nauta. Ja, en morgen de laatste in de serie Frieske kongshavens van Sochi. En dan is het de beurt aan de lange afstandsspecialist Douwe de Vries. In het nieuwe jaar is de nagelnije dramaserie De Keet 10 weken lang te zien bij Omroep Friesland. Nee, baas, boppenbaas, dank het en bid is het op een groot prestigieus project. En regisseuse Mirjam de Wit wordt zien als het best bewaarde geheim van Friesland als het om een regissering gaat. Dit december weer in de opnames. En 4 januari is de allereerste aflevering. En dat moet je skielik de boel draaien horen. Hij redt hem mooi, er een beetje de rond te krijt. Ho, Lisa, die blootje, die sleept zo net mooi. Het is mijn ben. Natuurlijk gaat ze met mij mee. Proost! En wat je nog niet keet, er altijd op je de soepen. Wat is dit? Wegwezen. Dan doet het gewoon of weet het er al net meer. Ik heb wel correct van of stapt hier alle dagen nog op het hemel, maar daar de pieken toch ik in boodschap. Johan, het raam! Ja, en een taal makkers zitten hier aan tafel. Regisseuse Mirjam de Wit, haardrolspeler Laurens van den Akker en actrice Tamara Schoppert. Welkom, alle treien. Ja, Mirjam, om het uit te zetten. Waar gaat het in kwad eigenlijk om, deze nieuwe dramaserie? In het heel kwad gaat het over dieren, speelt door Laurens. Dat is een jongen die gewoon fijn in het leven stiert, een leuke groep heeft, mijn Kate. En die toch een heftig ongeluk eigenlijk zijn hele wereld op kop
krijgt. Dat, hij raakt het volledig verlamd en kan niet meer praten. Het locked-in syndroom heet dat. En ja, daardoor ziet er natuurlijk helemaal... Alles stiet op hier op kop natuurlijk voor hem. Maar net alleen voor hem, maar ik voor zijn familie en zijn vrienden... en eigenlijk voor de hele omjouwing. Ja, Laurens, is er wel eens van jet? Dat syndroom? Het locked-in syndroom? Ja, ik heb er wel eens van. Ja, ik heb de film The Diving Bell and the Butterfly ooit zien en daar zit het ik in. Daar zit het wel in een extremere vorm in dan wij het zien. Dit is in. Ja, nou keurig. Dit is het Epke-syndroom. Epke-syndroom, oké. Het draait eigenlijk altijd alles om. Oké. Nee, maar ze zit eigenlijk gevangen in je eigen lichaam... en je moet communiceren maar in eigen. Ja, ik communiceer met mijn eigen en daar komt het eigenlijk wel op deel, want ik is niks meer bewegen. Alles is verlammen, dus bijna alles van de mimiek. Ik krijg het langzamer wij eigenlijk in de serie kijk het wel wat waarom. Maar de communicatie zit in de eigen. Ja, laten we even naar een fragmentje. En dan komt het ongeluk, het hoorn, het ziekenhuis, het west. Ja. En dan komt voor het eerst weer thuis. Laten we er even naar zien. Okay. Doeg, koffie. Goedemorgen. Hilde Magila. Goedemorgen. Oh, sorry. Goh, ik had eens koffie net zien. Volgens mij de laatste keer als het rijden wist. Ik heb die samen net herkend. Nee, ik deed ik net. Maar als ik die zeker even niet checkt. Ik kom hier om een beetje te helpen. Oké. Dus ik wat thee voor die zetten. Koffie, ik wil een bakje ha. Waar is dit? Ja, Laurens, dit hiest al eens een keer weer omsjoen, hè? Ja, we moesten de voice-over zien spreken. Oh, dat is exact natuurlijk, ja. Dat is de beeld weg. Ja, dat is wel handig. Maar hoe is het om deze rol te spelen? Liep het me vreselijk dreig? Nou ja, ik moest wel even oefenen. En we hebben heel veel gerepeteerd voor Haugen in de serie. En ik heel wat uren voor de spiegel zitten. Dus, ja? Gewoon oefen je om te praten met de eigen. Ja, en gewoon om niks te bewegen. Want zodra het eigenlijk iets stingst, iets spielest, dan beweegt eigenlijk alles mij. En dat moest stilhouden, dat moest net waan. Ja. Tamara, dat is eigenlijk het routinier van het zeilskip, met alle respect. Maar wat vies jou, spelers de mem van Dierde, de haardrolspeler. Wat vond je het mooiste gedeelte van de serie? Is er één dingetje voor jou dat er echt uitspringt? Nou, wat ik heel mooi slaggen vind, als ik dan mijn personage ha, is dat het echt een personage wordt, is mijn heel breed palet. Want het is natuurlijk een mem die een zoon had mijn ongeluk. Dus dat is heel dramatisch. En ze is me herhaaldelijk dwaan van, goh, hey, ik ken daar net wat meer viewer in dan behalve dat we een piekenboerderij runnen. Dus dat zoest beschekken dat het heel dramatisch alweer is, maar er is juist een hele protte kanten. En daarin is de serie, wat mij betreft, heel erg slagen. Alle personages zijn zo riek. Ja, maar dan ben je zelfs natuurlijk echt mem. Hè? Die dochter speelt trouwens echt mooi in de serie. Dochter, ja. Maar is het dan echt heel emotioneel eigenlijk, had je dat aan spelen mat? Of ben je daar eigenlijk als actrice echt wel omwend? Nee, dat is ik emotioneel. Maar als acteur ben ik wend om emoties te broeken. Dus dat is het vakant. Ja, een stukje wat ik heel mooi is, heb ik een fragment van. Ja. Dan kom je hem, Do en die man, Arnold Dijkstra, speelt die rol. Ja. En dan krijg je hem te jaren dat het eigenlijk helemaal net meer goed komt, maar Dierde. Dit wil er even zien. Oké. Wat bedoelde hij daarmee? Hij zei het eens dat dieren dus ik gewoon deergaan ken. En dat zei het dan, hè? Ja, hij zei dat we rekening houden met hem het allerslimste. Ja, nou, dat weet ik net, ja. Ja, Mirjam, dit verhaal is ook een beetje gebaseerd op die eigen jeugd, toch? Ja, het oorspronkelijke idee voor. Toen ik een Iris 15 was, toen kwam ik altijd op Jouwer, waar ik wennen. Elke jongen samen op een basketbalveldje met een hele groep jongeren. Maar geen Kate? Geen Kate, nee, we voelen graag een Kate. Maar wij zijn alleen een basketbalveldje. Maar wat ik daar zo leuk vond toen eigenlijk al wie dat het een hele gekke groep was. Maar jongeren bij mij normaal nooit vrienden worden weer. Maar we winnen, omdat we op hetzelfde veldje winnen, maar winnen we een groep. En dat vond ik toen al heel fascinerend. En toen dacht ik van, nou,
dat ik grut ben en ooit echt filmregisseur worden. Dan wil ik hier een serie van meidje. Dus dat idee, dat speelt al heel lang eigenlijk in die gedachten. Ja, ik heb eigenlijk in die tijd, toen ik in Iris 15 was, heb ik altijd anekdotes opgeschreven van die tijd. En al die hele liedse dingetjes, die hebben we nou steeds door de serie heen gebruikt. Ik wil heel graag een serie meidje over een soort van opgroeien in Friesland. Maar we voelen wel dat het meer wie dan, zeg maar, jongeren die het in een keet hingen. Ja. Maar is dan een bepaalde badskip die is de meeste mij aan was? Maar deze serie? Nou, in die zin, wat we graag doen, wie we echt een verhaal vertellen. Meer dan inderdaad alleen maar jongeren die in een keet zitten. Dat we doen dat er iets gebeurde wat die groep op scherp zette. En dat willen we eigenlijk graag vertellen vanuit een bijzonder perspectief. En zo kwamen we op eigenlijk dat de haatpersoon een ongeluk krijgen. Zo. En dat is natuurlijk een heftige kwestie als net voorstellen. Dat is er nou helemaal best geestelijk, maar dat is de opsluiting 16 in eigen lichaam. Ja. Dan moest natuurlijk we dwongen om op een hele andere manier naar de meisjes en de vrouwen om die heen te zien. Ja, Tamara, er is natuurlijk al heel lang mooi. Wie een mooie periode? Zal je draait van Simmer? Ja. Wie het een mooie periode? Ja, te draaien? Ja, het was echt een feest om te maaien. Ja, want? Er zit zo vol spirit in. En wat Mirjam zei, er zitten verschillende generaties acteurs in. Groep jongeren, groep wat meer ervaren spelers en spelers die echt al heel lang spelen zelfs. Jan Harens. En dat jouwt zo'n fijne dynamiek. En het is gewoon mooi maken en er is gewoon heel goed toen hij tocht. Ja, maar wat is nou ook beelden, van het is oeral draait terug Friesland, hè? Eigenlijk. Het is een heel soort verschillende plakken. Ja, wij in het Sum draait, in Jistrum en het Nannewiet. Oké. Soort op Nannewiet, ja. Ja, soort op Nannewiet. Maar dat is die de Kate. Oké, en dit ben dus al je beelden van de making-of. Ja. Dit hij hem zelf ook net zien. Nee, helemaal niet. Oh ja, dit ja. Want wie dit? Ja, dit is natuurlijk... Dat bestaat. Ja, we willen graag zo realistisch mogelijk. Dat we een aantal dagen meedoen mijn piekenboer. En we hebben mijn meestal niet locked in binnen. Om gewoon te ervaren hoe dat wie om dat te hebben. En dat ben ik heel veel confronterend, lijkt het mij. Ja, daar heb ik wel even wekker van lijn, als ik eerlijk ben. Dat het volle indruk op me maken toen ik bij die man was hier. En gewoon omdat ik moest dat eigen meidje en ik moest dat ik spelen. En daar moet je wel even voor graven. En als je dat dan even echt mijn meidje, dan dat is vrij heftig. Ja, ligt weer pittig. Ja. Is trouwens alles, want dat zit natuurlijk helemaal nog in de eindmontage, denk ik. Hè? Is alle delen, ben je klaar, alle afleveringen? We hebben alles draait, maar ik zit er nog middenin. Dat als straks de eerste uitgestuurd wordt, dan ben ik nog aan het monteren en het gluurt naar bewerken en van aflevering 8 loop. Oké. Ik zit er nog even middenin. Nou, heel veel succes. Tiger, dank voor je komst. En 4 januari, dan is het dus de allereerste aflevering van de Kate te zien bij Omroep Friesland. Tiger, dank jongens. In Museum Drachten is Auron Sneun de tentoonstelling Palet van het Interbellum openen. Maar meer dan 200 kunstwerken uit de periode tussen de beide wereldoorlogen in. Steven Sterk, verste gast bij u in Bient, vond dat wij er beslist hinnemasten omdat het een feest is van de liedse meesters uit die tijd. Musea lieten vaak alleen nog de grote namen zien. Maar hier in Drachten hing het werk van haast vergeten kunstenaars die het beslist net volle minder binnen. Ik neem Jim mee naar Museum Drachten. Een lied, maar verrekt nieuwsgierig museum. En hier heb ik een verrekt nieuwsgierig tentoonstelling. Het Palet van het Interbellum. Het Interbellum is de periode tussen de 2 wereldoorlogen in. Dus tussen 1914 en 1940. In die tijd kopgedoekeld alle ismen door elkaar heen. Het gebeurt fantastisch soort. Mondriaan komt op, de abstracte kunst. Eind 1930, eind 1930, dan houdt het op. Nou, in deze tentoonstelling zitten haast alle ismen verwerken van die grote bijzondere periode. Waarom deze tentoonstelling? Het heeft met het boek te maken. Ja, het heeft met dat boek te maken van Paul Citroen. Een boek wat hij voor het eerst in 1931 heeft uitgegeven. En daarin benoemt hij 53 kunstenaars die volgens hem op dat moment toonaangevend zijn in Nederland. We hebben die 53 kunstenaars, werken daarvan, geprobeerd te traceren. En dat is aardig gelukt. Paulo, dit mij eens even Shema Stone al een heel mooi schilderij vindt. Nou, wat ik een heel bijzonder schilderij vind, dat is mooi. Die Willink. Ja, oké. Ja, dat denk ik maar niet. Een heel
ander beeld dan de latere, sombere, magische realist Willink. Ik vind dit die mooiste periode. Ja. Is dat Sluiters? Dat Oh is nee, een Torop. Dat is een Oh, vroege ja. Torop. Hè? Dit is ook ja. heel mooi werk hoor. Ja, dat is dit. mooi. Ja. Ook van die cubistische periode van haar. Ja. Drachten we in 1920, 1930 een van de grootste plakken van Friesland. Een belangrijke plak. Ik op het gebied van kunst. Hier zitten de broeren Ties en Evert Reensema, schoollarpers. Dit ik voor de kunstkeersten. In gearworking met Kurt Schwieters, een Duitse kunster. En, om net te vergeten, Theo van Doesburg, die de papegaaienbuurt mij maken heeft. Dit is een boogschutter die 3 jaar geleden aangeboden was aan het museum. En toen is door de specialist Evert van Straten is gezegd, dit is geen echte Van Doesburg. Maar we zijn erachter gekomen dat dit werk direct komt uit de erfenis van Kees Rings de Boer. Dat was de gemeentearchitect hier in Drachten. Die samen met Van Doesburg de papegaaienbuurt heeft ontworpen. En voor de Boer heeft Van Doesburg een voorbeeld gestuurd van die boogschutter zoals hij de glas- en loodramen, de grote pastorale, wilde gaan doen. En de Boer heeft naar aanleiding van deze boogschutter toen gezegd van oké, hier gaan we voor. Dat is wel bijzonder. Dus een Nijen van Doesburg komt net zo vaak voor. Nee. Dit komt weer uit een particuliere collectie uit Leeuwarden. Ja. En naar aanleiding van de tentoonstelling waren we op zoek naar werken. En die man die heeft dat toen aangeboden en gezegd van nou, volgens mij is dit een Van Doesburg. Dat is een kunst en kitsch. Wat kost het dan nou? Nou, het kost ons heel veel tijd en geld. Maar het is natuurlijk fantastisch om onderzoek te kunnen doen naar zo'n werk. En het is belangrijk om op die manier erachter te komen dat er dus ook werken van Van Doesburg blijkbaar ook in Friesland circuleerden. Want dit is een man die dat er al heel lang geleden heeft gekocht. Het boek van Paul Citroen, dus dit boek. Ja. Dat heeft een relatie met het museum. Ja. En wat is dan de relatie tussen dit boek van Paul Citroen? Nou. Het is een beetje de staat van de kunst van 1930. Zat hij dat vond? Ja. Tot het weer. Absoluut. Hij was bevriend onder andere met Thijs Rinsema. Thijs Rinsema is er ook in genoemd. En een andere kunstenaar die veel in onze collectie voorkomt, dat is het werk van Theo van Doesburg. Die wordt dus ook in genoemd. Ja. Dus dat is direct de link met het museum. Je hebt dit erbij. Oh ja, dat is natuurlijk onderdeel van. Ja. Deze radio van Philips uit 1932. Daar draaien we muziek op van Jacob van Domselaar, de enige stijlcomponist. Dus dat hoor je dan door deze luidspreker. Is dit de Kermesa Rinsema die echt hier? Ja. Dus 1 op 1? Het is 1 op 1 nagebouwd. En ik moet zeggen dat de mensen die de stijlkamer ooit hebben gezien... Leven die nog? Die zijn er nog. Echt? Die zijn er nog. Ja, en die waren allemaal enthousiast. Maar die maakt haast 100 wezen. Ja, in de 90. Ja. De Blauwpot ten Katen, dat is ook een werk wat... voordat ik deze tentoonstelling organiseerde, kende ik haar niet. Het werk van haar niet. En het viel me al op in het boek van Paul Citroen, dat werk wat daarin afgebeeld stond. Ze is geboren in Leeuwarden. Ik ken weinig mensen met werk van haar. Met moeite hebben we 2 op de kop kunnen tikken. Lietse meester, ja. Ja, het is echt een heel bijzonder. Ik zou daar best een tentoonstelling van willen maken. Nieuwsgierig, ja. Uit welk jaar is het? Dit is ook in de jaren 20. Ik weet het niet precies. 28. Ja. 28. Oké. Ja. Als je die de jongen vind ik Ja. fantastisch. Ja, fantastisch. Sjaal, bloemen, mooi portret. Ja. We hebben tenslotte 260 werken hier hangen. En dat is zelfs voor een groot museum zijn dat veel werken. We hebben dus ook het hele museum op zijn kop. Dus alle werk wat normaal hier hangt, dat is allemaal in depot. En we hebben het helemaal opnieuw ingericht met deze kunstwerken. We hebben een Lidsmuseum gerut in wezen. Ja. Wat mij staat nieuwsgierig maakt in deze tentoonstelling is dat het een heel soort Liedse meesters zijn. Zo nemen we dat.
Dat zijn geen hele grote namen. Asjon van Doesburg, maar Dirk Nijland. We hebben een heel soort liedse keuzes die ik eigenlijk net ken. Dat is vaak prachtige werken en die liggen vaak onontdekt in de depots. Wij zijn festival ruchten op de grote namen en de mindere werken van de grote namen. Dus ik de geweldige werken zien wil van de liedse namen. En die is van... Dat is van een Fries. Amateur, ja. Het Safir. Morgen alweer de allerlaatste band van het jaar 2013. En dat wordt dan een hele speciale Christuitsturing, maar een speciaal Christmeal. Waar we het ontan van nou nog een hele gezellige dag.